Een constructief ploegje dus. Het spel dat ze bouwden, het vliegtuigspel, was in het geheel niet symbolisch voor de genie. De uitvoering des te meer. Een constructureel meesterwerkje. Hier is een Bailey-paneel, dat wordt hier achter gebouwd dus. De jongens zijn er al druk mee bezig. Komt 9 meter hoog, daar komen dus 2 kabels aan te lopen. Daar hangt een vliegtuig aan, die hier binnen wordt gebouwd. Het spel is dus zo, er staan 9 personen hieronder. Die krijgen van ieder team 1. Die krijgen een sein van een scheidsrechter. Tegelijkertijd, als het sein klinkt, wordt het vliegtuig losgelaten. Op een bepaalde afstand wordt de klep opengetrokken en er vallen 8 parachutes naar beneden. Die jongens die er dus onderlopen, moeten proberen een parachute te pakken. Degene die geen parachute te pakken krijgt, is afgevallen. Zo, iedere keer opnieuw. Geen parachutes, maar gewone ballen bij deze afvalwedstrijd. Maar wie daarop let is een kniezoor. Staf, staf. Staf, staf. Staf, staf, papi. Heren, wat staat u aan de kant? Waarom doet u niet mee? We zijn beter, hè? De goede staan aan de kant natuurlijk, hè. De minder goede zit in het veld. Geen enkele interesse gehad? Interesse, maar ze kunnen niet iedereen deelnemen natuurlijk, hè? Onmogelijk. Er zijn een bepaald aantal geselecteerden uit de compagnie en dat over het algemeen de sportiefste natuurlijk. Als u wel geselecteerd was geweest, had u dan meegedaan? Natuurlijk, automatisch, ja. Maar het is een spel voor de dienstplichtigen en dan vallen wij meestal al buiten de prijzen voor de selectie. Henk, het luipaard, dat is het symbool van jullie onderdeel? Ja, want als u begrijpt, we hebben hier in dit bataljon 3 eskadrons. In het eskadron er zitten 17 leopards. En daar vandaan hebben we dus van de leopard de naam luipaard afgenomen. Omdat ons eskadron bestaat dus alleen maar uit leopards. En daarom dus, hebben we dit dus als symbool genomen. De Leopard-tanks, de modernste onder de middelzware tanks. Trots symbool van het 41 tankbataljon, regiment Huzaren van Prins Alexander. Ze worden ook wel de Rode Huzaren genoemd. Dat luipaard maakt dat is een onderdeel van het spel wat jullie maken.
Ja, het is namelijk, het wordt eigenlijk door 4 mensen gedragen over bepaalde hindernissen. En als je de hindernissen bekijkt, heb je hindernis A, dat zijn 3 graspollen noemen we dat dus. Dan moeten ze dus proberen de leopard in evenwicht te houden. En zodra hij uit evenwicht is, dan rolt hij van de rolbaan af. En als je dus begrijpt, dus van, als je van de rolbaan afrolt, dan wil hij niet verder meer. En dan moet je stoppen. En dan kun je steeds overnieuw beginnen. En dan heb je hindernis B, dat is de trap. En dan moeten ze over een gevelsvormige trap heen. En als ze daar overheen zijn, dan krijg je vorm B of C. En dat is de poort. En dan kunnen ze de poort zelf eigenlijk niet zien dus. En dan zijn ze wel verplicht zo diep door hun knie heen te gaan. Dus dat is denken van, nou zijn we er of zijn we er nog niet. Maar Cecile, ik denk wel dat ze er een hele klaar voor zullen krijgen. Zo. Het luipaard dat staat dus op een plank, begrijp ik? Rolbaan. Dus hij is dus op wielen gebouwd. En die wielen die komen dus op een rolbaan van een meter of 5, 6 lang. En die wordt gedragen door 4 man. En zodra die 4 jongens dus die rolbaan niet in evenwicht houden, rolt hij van die baan af. En dan hebben we er wel voor gezorgd dus dat hij niet helemaal af kan rollen, want anders kunnen we wel zoveel extra leopards meenemen. Eerst geel maken en dan de zwarte stippen zeker? Ja, nou, we hadden eerst gedacht donkerbruine stippen. Hè. We willen hem zo echt mogelijk naar voren laten komen. Dus dan we willen er gewoon overal mee goed uit de bus komen. Als spelende ploeg kwamen ze tot nu toe niet tot indrukwekkende prestaties. Met uitzondering van het winnen van de ziekenrace. Maar met hun luipaardenspel kwamen ze inderdaad goed voor de dag. Ze hadden het hun tegenstanders knap moeilijk gemaakt. Maar dat was te verwachten van een elitekorps. 2-maal uitgeroepen tot beste onderdeel van de 4e divisie. Stop! Ja, oplading. En weer hoog. Kijk, herkent u hem nog? Onze parachutist, de soldaat Langoor. Op de grond heeft hij ook weinig geluk. Soldaat Langehoor, wat is nou veiliger, de zeskamp of het springen? Nou, dat ligt aan. We hadden hier weinig tijd om het inste een beetje uit de adem. Om het inste te delen. Maar nou, het springen is toch wel een beetje verder. De 41 Pantsergenie. Zij steunen het bataljon bij verplaatsingen. Hun taak bestaat uit het ruimen van hindernissen en het maken van overgangen. Destructie en constructie dus. Wat dacht u bijvoorbeeld van het leggen van deze noodbrug voor het zich verplaatsen over water? In de strijd der Griffioenen moest men met water over water. En waarom zou je het makkelijk doen als het moeilijk ook gaat? Dit is het watertransportspel. De bedoeling van dit spel is om achter de drum achter mij, 200 liter, zoveel mogelijk water uit te halen en naar de overkant te brengen. In zo'n snel mogelijke tijd. Zoveel mogelijk water. Het team bestaat uit 4 man. Hoe is het idee ontvangen bij jullie van deze strijd tegen Griffioenen? Bijzonder goed, bijzonder sportief. Doen nog veel mensen mee van jullie onderdeel? Er kunnen 35 man meedoen. Die zijn ontzettend enthousiast. Bijzonder, ja. Goed idee van de generaal. Ja, bijzonder goed idee.
Hoe lang hebben jullie nodig gehad voor de voorbereiding om dit spel te maken? Een morgen ongeveer. Voor de bevestiging in het asfalt. Dus de staalkabels dus te spannen. Zou de tegenpartij het net zo goed kunnen als jij het nu doet? Nou, ik weet het niet. Het opbouwen is minder werk. Je doet ze wel wat aan, hè? Ja. Je pet. Het tuimelen viel wat tegen, hoewel we zelden mensen zo hebben zien utteren met water. Enkele deelnemers waren zo door de emoties bevangen dat ze nog lang na het verstrijken van de reglementair toegestane speeltijd doorploeterden. Rustig. Zo is goed. Kom op, rustig. Ja, kom op, dit er niet. Ga die plank af. Kom op. Hou vast. Kom op nou. Terwijl een aantal deelnemers van dit spel niet genoeg konden krijgen, ontving Dick Paschier de inmiddels door hoofdscheidsrechter Dirk van den Nulft, oud-captain van het zeskampteam van Zandvoort, verzamelde uitslagen en gaf een overzicht van de stand van zaken voor de beslissende laatste race. Dames en heren, de stand met nog 1 spel te gaan is op dit moment 103 verkenningsbataljon, 54 punten. Staf-stafcompagnie, 30 punten. 41 ZVE, 43 punten. 41 treinenbataljon, 50 punten. 42 BLJ, 45 punten. Eveneens 41e afdeling veldartillerie, 45 punten. 41 genie, 26 punten. 41 tankbataljon, 39 punten. 41 panzergenie, 47 punten. En 43 tankbataljon, 35 punten. Dat betekent aan kop dus 103 verkenningsbataljon met 54 punten. Op de tweede plaats 41 treinenbataljon met 50 punten. En op de derde plaats... Het 103 verkenningsbataljon 4 punten voor op het treinenbataljon. En aangezien het 103 verkenningsbataljon het laatste spel had gebouwd en dus was uitgespeeld, moest het treinenbataljon tenminste 5 punten halen. Dat wil zeggen tenminste een 5e plaats veroveren in het nu komende finale spel, de steeplechase. En let u nu op de man in het groene shirt met de gele V-hals hier voor in beeld. Hij moet het gaan maken. En hij maakte het. Met een tweede plaats achter het 41 tankbataljon sleepte het treinenbataljon 8 punten in de wacht. Ruim voldoende om de strijd der Griffioenen te winnen. De strijd der Griffioenen, een militair succes in vredestijd.
Einduitslag. 41 Pabrug, 41. Dan komt er 52 punten. De Panzer Geniecompagnie met 54 punten. Op de tweede plaats 103 verkenningsmaterialen. Maar de grote winnaar van vanmiddag. Teamcaptain van het trainerbataljon, waar bent u? Teamcaptain trainerbataljon. Goeie zaak, man. De eerprijs. Goed man, enorm hè? Ja, wel. Het trainerbataljon. Fantastische prestatie. Dank u zeer. Alsjeblieft. Dank u wel. Enorme inzet. Dank je wel. Dank u wel, Hero. Merci. Goeie zaak. Ja, alsjeblieft. Derde prijs. Prima. En dat is een beker die is aangeboden door de NCRV televisie. Strijdergriffioenen 29/4/1975. Aan dat onderdeel dat zich het meest verdienstelijk heeft gemaakt bij de voorbereiding en uitvoering van het spel van de Strijdergriffioenen. En dat is duidelijk 41e afdeling veldartillerie. Overigens de kleine, het is maar groot genoeg u deze beker hierbij te overhalen. Charlie batterij. Ja, bedankt. Enorm voor de prijzenkast. Dit is een unieke dag geweest voor ons allemaal. Die maak je niet elke dag mee. Je zou het eigenlijk 1 keer in de week moeten doen, maar dat kan niet. Dat kan ik u wel zeggen. Maar wie weet komt er nog eens een keer een follow-up van dit gebeuren. Dat lijkt ons erg verstandig, want zo te horen vervalt men voorlopig weer in de passieve recreatie. Dat wil zeggen de bar. Verschillende, we hebben er ook een paarbrief of treinenbataljon of een jurybriefje. Dat weet ik ook niet.